bijzonder gedelegeerde aangewezen door de Staten van Curaçao. Het woord is aan hem. Geachte voorzitter, excellenties, leden van de Tweede Kamer, der Staten-Generaal, leden van het parlement van Curaçao. Bom dia voor die Turskina, die Rijn Holandés, specialmente bestaan te zien naar Curaçao. Met dankbaarheid en verantwoordelijkheid sta ik hier vandaag als een bijzonder gedelegeerde van de Staten van Curaçao om uw goedkeuring te krijgen voor het verdrag tussen het Koninkrijk der Nederlanden ten behoeve van Curaçao en de Republiek Malta, dat op 18 november 2015 te Valletta tot stand is gekomen. Het is een voorrecht om hier te mogen zijn en ik ben vastbesloten om onze stem te laten horen in een belangrijke aangelegenheid. Want ik sta hier ongeacht partij, ongeacht politieke kleur, ongeacht ideologie, want we staan met een mandaat van de Staten van Curaçao. Zoals we in onze volkslied zingen. Lantanos bos bancanta, grandeza di Curaçao. Dus laten we samen de grootheid van Curaçao zingen. De mensen thuis die nu naar ons kijken, moeten het gevoel zien en begrijpen wat voor rol, verdragen en het unierecht hebben in onze sui generis unieke stelsel, het statuut der Koninkrijk der Nederlanden. We zijn hier aanwezig om onze stem te laten horen. Alleen door mee te doen zal het Koninkrijk Curaçao ook serieus nemen. En men ziet hoe serieus wij onze taak nemen, ongeacht alles. Het is essentieel dat we erkennen dat, hoewel het Europees recht niet volledig van toepassing is op de Caribische landen, de relevantie ervan steeds groter wordt. Extra reminder, alle Nederlandse burgers een oproep om morgen de Europese parlementsverkiezingen te gaan stemmen. Ook voor de Caribische landen. Absoluut belangrijk. Burgers van de Caribische landen moeten in staat zijn om te profiteren van de rechten die de EU-burgers genieten. Dit impliceert volgens de afdeling advisering Raad van State dat de Caribische landen meer betrokken moeten worden bij de verdragen die de EU samen met de lidstaten sluit. Het verdrag waarover we vandaag debatteren is van groot belang op het financieel, fiscaal en economisch gebied tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Republiek Malta. Het is een terechte oproep in deze tijd waarin Curaçao gebruik maakt van haar fiscale autonomie om een verdragennetwerk opnieuw te gaan bouwen. Echter, het proces via de Tweede Kamer lijkt ingewikkeld en frustrerend, aangezien niet het parlement van Curaçao, maar die van Nederland uiteindelijk over het voorstel beslist. Desondanks beschikken we over voldoende capaciteit om te onderhandelen op dit gebied. De regering heeft een en ander over de toekomstige economische betrekkingen geschreven en de antwoorden zijn in lijn der verwachting. Zo is het verdrag aangemeld voor het MLI, OECD, en zal daarmee aan de internationale minimumstandaarden voldoen. Als statenlid van Curaçao en volksvertegenwoordiger wil ik u graag uw aandacht vestigen op de huidige stand van zaken met betrekking tot onze belastingverdragen. Op dit moment hebben we nog geen belastingverdragen in ons netwerk, behalve die met Malta, die alleen geratificeerd kunnen worden als Nederland dat wil. Het belastingverdrag met San Marino is stilzwijgend voorgelegd en met Suriname wordt in juli een verdrag ondertekend en daarna eveneens ter stilzwijgende goedkeuring voorgelegd aan de Tweede Kamer. Het is ons streven dat deze verdragen die volledig voldoen aan alle internationale standaarden gewoon geratificeerd te worden. Curaçao onderhandelt niet met landen die op de zwarte lijst staan. Dus niet met Panama en niet met Trinidad en Tobago. Wij vinden de internationale standaarden absoluut belangrijk. We willen niets meer dan onze belastingverdragen, net als die van Nederland, stilzwijgend goedgekeurd kunnen worden, gezien onze fiscale autonomie en ons vermogen om zelf te onderhandelen. Het belastingverdrag tussen Koninkrijk der Nederlanden, Curaçao en de Republiek Malta is een product van het rapport van de Raad van State inhoudende Koninkrijksverdragen en het Unierecht.
Het is van belang om op te merken dat het Koninkrijk op basis van het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden verantwoordelijk is voor het verdragenbeleid. Het statuut regelt de organen van het Koninkrijk, waarbij de landen zelfstandig hun eigen aangelegenheden behartigen en aangelegenheden van het Koninkrijk in samenwerking van Nederland, Aruba, Sint Maarten en Curaçao worden behartigd. Raad van State benadrukt dat de betrokkenheid van de Caribische landen van essentieel belang is wanneer een verdrag effect heeft op de landen en hun dus raakt. In dat geval zouden de Caribische landen bij het gehele proces van onderhandeling tot bekrachtiging van een verdrag betrokken moeten zijn. En daarom zijn we ook hier. Helaas constateert de afdeling advisering dat dit niet altijd het geval is. Mede door de beperkte omvang van de overheidsapparaat van de Caribische landen, maar ook aan de Nederlandse zijde kan er ook echter meer aandacht zijn voor de betrokkenheid van de Caribische landen. Dus bijvoorbeeld heb ik een paar vragen als: heeft Nederland ook zelf een verdrag met Malta? En hoe staat het met de economische banden van Nederland met Malta? Hoe werken jullie op deze vlak samen met Malta? Het is een contradictio in terminis. Een structurele ordening van boven naar beneden, waarbij staatsrechtelijk gezien onze piramide eindigt hier in Den Haag. Een beslissing van een Nederlands-Caribisch land is altijd voorwaardelijk. Een situatie die inherent is aan onze huidige staatsinrichting. Ik heb onze voorzitter van de Tweede Kamer net gehoord een gedicht lezen, maar er staat bijvoorbeeld een citaat toegeschreven aan Abraham Lincoln, maar eigenlijk is het van William Boetker en dat luidt: je kunt geen welvaart bewerkstelligen door spaarzaamheid te ontmoedigen. Je kunt geen broederschap tussen mensen bevorderen door klassenhaat aan te wakkeren. Je kunt geen karakter en moed opbouwen door het initiatief en de onafhankelijkheid van mensen weg te nemen. Je kunt mensen niet permanent helpen door voor hen te doen wat ze zelf zouden kunnen en moeten doen. In het proefschrift bijvoorbeeld van Moisés Frumencio da Costa Gomes, getiteld Het wetgevend orgaan van Curaçao, benadrukt hij de noodzaak van onze eilanden een natie te smeden. En wijst hij erop het gebrek aan rechtswezen en rechtswaardigheidsgevoel. Zijn woorden blijven tot de dag van vandaag even relevant. Dr. da Costa Gomes was een belangrijke kracht in de strijd om de staatsrechtelijke emancipatie van de Nederlandse Antillen en speelde een grote rol in de totstandkoming van de Statuut der Nederlanden. De parlementaire wetgevende instantie voor koninkrijkswetgeving is de Staten-Generaal. Maar zij zijn niet generaal in de zin dat het Statenvergadering voor het hele Koninkrijk is. En dit blijft een fundamentele weeffout die aandacht verdient. Ik zou niet direct een definitief oordeel willen horen van de bewindslieden over dit vraagstuk, maar misschien kunnen zij aangeven dat de manier waarop wij omgaan met dit democratisch tekort een cruciaal punt is in de visie die we gezamenlijk ontwikkelen over het Koninkrijk. De wetgevende macht is er, maar er ontbreekt een wetgevend orgaan voor het Koninkrijk. Ik roep u om op deze kwesties serieus te nemen en te streven naar een eerlijke en rechtvaardige staatsinrichting die de belangen van alle betrokken partijen behartigt. Door dit verdrag goed te keuren, zetten we een belangrijke stap in de richting van een eerlijk en effectief belastingstelsel dat ten goede komt aan zowel het Koninkrijk, Curaçao als Malta. Ik doe een beroep op uw steun en begrip voor de goedkeuring van dit bedrag. Niet alleen voor het welzijn van Curaçao, maar ook voor de integriteit van het belastingstelsel en de rechtvaardigheid die wij samen als samenleving nastreven. Laten we samen nastreven naar transparantie, eerlijkheid en gelijkheid in onze koninkrijksbelastingstelsel, zodat we samen kunnen bouwen aan een rechtvaardige en welvarende toekomst voor alle Nederlandse burgers, zowel de Europese als de Caribische burgers. Ik dank u wel. U bedankt. Laatste spreker van de zijde van de Kamer is de heer Vlottes van de fractie van de Partij voor de Vrijheid. Het woord is aan hem.